Sjaantje komt toch uit die boom. Dit is toch echt niet gewoon. Het water dat komt er... Oh, ik heb mijn verkeerde toonsoort. Nee, maar het iets staat toch? Oké. Gaan we weer hoor. Klaar voor de start? Toonsoort te pakken? Ja. Oké. Sjaantje komt toch uit die boom. Dit is toch echt niet gewoon. Het water dat stijgt uit de grond die verzakt. Dus Sjaantje komt toch uit die boom. Sjaantje die las in de plaatselijke krant een stukje over het dalende land. En dat het water ook stijgen gaat. Sjaantje dacht ik stel een daad. Sjaantje komt toch uit die boom. Dit is toch echt niet gewoon. Het water dat stijgt en de grond die verzakt. Dus Sjaantje komt toch uit die boom. Ik dacht op die zonnige ochtend in mei, laat even zitten, trekt wel weer bij. Maar toen het avond werd zat ze er nog, dus vroeg ik uiteindelijk toch. Sjaantje komt toch uit die boom. Dit is toch echt niet gewoon. Het water dat stijgt en de grond die verzakt, dus Sjaantje komt toch uit die boom. De volgende ochtend, geloof het of niet, daar kwam de eerste persmuskiet. Hij vroeg aan haar, wat doet u daar? Sjaantje zei op hoge toon, Sjaantje blijft mooi in de boom. Dit is toch echt niet gewoon. De grond die verzakt en de la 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 la. Dus Sjaantje blijft mooi in de